twee jongens bij een boer over het hek klimmen. In diens boomgaard vervolgens wat appels plukken en dan door de boer met een jachtgeweer worden doodgeschoten onder de rechtvaardiging dat ze zijn fruit aan het stelen waren, wordt de boer voor moord aangeklaagd. En terecht natuurlijk. In het recht noemt men dit het proportionaliteitsbeginsel. Het doodschieten van twee jongens voor een gestolen appel is immers buiten elke proportie. Goedenavond, welkom bij het programma dat onderzoekt, ontmaskert, aanklaagt, verdedigt en vanavond aandacht besteedt aan een meer eigentijdse versie van dit beroemde klassieke voorbeeld. Twee jongens die geen appels pikten, maar er met de oogst van een wietplantage vandoor wilden gaan en vervolgens koelbloedig werden doodgeschoten. Het gaat hier om de 19-jarige Karim Fourcour en de 23-jarige Fouad Bendella. Die 2,5 jaar geleden in Venray 's nachts een illegale wietplantage van de oogst wilden beroven, maar 's nachts kennelijk werden betrapt door de exploitanten die geen genade kenden. Op de plaats delict werd zoveel bloed van hen aangetroffen dat het geen twijfel leidt dat beide jonge mannen dood zijn. Hun lichamen zijn echter nooit gevonden en de zaak is nog steeds onopgelost. Nu weet ik dat er mensen zijn die zeggen dat Karim en Fouad dan maar niet op dievenpad hadden moeten gaan. Verdiende loon. Maar ik zeg, dit is moord. Dubbele moord. Goed beschouwd om niks. Keihard. En de daders moeten daarom worden gepakt. En u kunt helpen. Those who are dead are not dead. They're just living in my head. Since I fell for that spell, I am living there as well. Oh. Karim en Fouad waren vrienden van elkaar. Hun ontmoetingplaats is bij de Zuidsingel in Venray. Dus als je Karim en Fouad kwijt was, dan ga je naar de Zuidsingel op de bankje zoeken. Veel vragen blijven open. Wat is er precies gebeurd? Waar zijn ze? Ik wist natuurlijk niet wat er ging gebeuren, maar wat ik me kan herinneren is, ik logeerde die avond bij mijn ouders. En ik heb nog even met Fouad gekletst. Aan eethoek, want hij was aan het eten. Dat was de laatste keer dat ik hem heb gezien. De 23-jarige Fouad uit het Limburgse Venray heeft een geheim. Hij zal die nacht in mei 2006 zijn slag slaan. Samen met een vriend, de 19-jarige eveneens Marokkaanse Karim, die aan de andere kant van Venray ook naar zijn bed gaat. Ook Karim doet tegenover zijn familie alsof er niets aan de hand is. De twee jongens zijn niet van plan dat het daglicht niet kan verdragen. Ik hoorde de voordeur knallen. En ja, de manier waarop dicht werd gegooid, was het Fouad. Rond middernacht staat ook Karim op. Zijn vader is nog in de woonkamer en ziet hem weggaan. Hij vraagt Karim niet waar hij naartoe gaat. De jongens verdwijnen allebei rond hetzelfde tijdstip om nooit meer terug te komen. Melden zich twee jongens bij de politie. Eén van hen is de broer van Fouad. De ander is een plaatselijk bekende van de politie, Ridouan. Ridouan vertelt dat Karim en Fouad zijn vrienden zijn en dat ze die nacht een hennepplantage in het centrum van Venray zouden gaan leegstelen.
Ridouan vervolgt dat hij nog telefonisch contact met een van de jongens had, maar daarna niets meer heeft vernomen. Samen met de broer was hij die morgen uit bezorgdheid polshoogte gaan nemen in de kwekerij op de zolder van een schuur. Ze deden een gruwelijke vondst. Karim en Fouad waren er niet, maar als stille, onheilspellende getuigen lag er alleen nog een grote hoeveelheid bloed. De verdwijning van de twee jongens houdt Venray tot op de dag van vandaag in haar greep. Wat er precies die fatale nacht hier in deze schuur achter mij is gebeurd, dat weet niemand. Maar het grootste raadsel is wel, waar zijn de jongens gebleven? Want de lichamen van Karim en Fouad zijn al meer dan 2 jaar spoorloos. Maar dat betekent niet dat er geen belangrijke aanwijzingen over hun lot zijn. En het betekent al helemaal niet dat er geen verdachten zijn. Integendeel zelfs. Wat volgt is een zeer uitgebreid en gedegen politieonderzoek vol interessante aanwijzingen en vermoedelijke daders. Maar nou net zonder dat ene cruciale stukje hard bewijs. Dit zijn de speciaal vervaardigde 360 graden opnames die de technische recherche op 11 mei 2006 maakte van de plaats delict. Wat de politie direct buiten al ziet zijn deze bloedvegen langs de gevel. Mogelijk zijn de lichamen van de twee jongens hier langs naar beneden getransporteerd. Op de benedenverdieping is niets te zien van het misdrijf. Het blijkt een zeer professionele plantage te zijn, compleet met klimaatbeheersing en een geavanceerde elektrische installatie. De vrij grote hennepkwekerij bevindt zich op 2 etages in een schuur achter een café aan de Paterstraat in het centrum van Venray. Er hebben enkele duizenden planten gestaan. Een systeem van katrollen zorgt ervoor dat de lampen gedurende het groeiproces van de hennepplanten steeds een stukje omhoog getakeld kunnen worden, zodat de belichting optimaal blijft. Alle hennepplanten zijn verdwenen. De wanden zijn volledig geïsoleerd en bedekt met 3 lagen wit folie. De toegang naar boven is afgedekt door een luik. Achter dit luik bevindt zich een deur naar een 2e plantage. Ook hier zijn alle planten zo te zien geoogst. Daarachter is weer een ruimte, de plaats delict. In deze hoek ligt een zeer grote hoeveelheid bloed. Het is bloed van Karim en Fouad, zo wordt later vastgesteld. Het ligt naast een opengebroken luik waarlangs Karim en Fouad waarschijnlijk zijn binnengekomen. De hoeveelheid is zo groot dat de betonnen vloer onder de vloerbedekking helemaal doordrenkt is. Uit het sporenonderzoek blijkt dat Karim en Fouad nagenoeg zeker zijn vermoord met een vuurwapen. In de directe omgeving van de bloedplas wordt een aantal kogelresten gevonden. Dat de jongens gedood zijn, wordt nog eens bevestigd als de technische recherche tegen het plafond aan de andere zijde van de loods een stukje hersenweefsel aantreft. Als laatste stille getuige van de dubbele moord die hier moet zijn gepleegd staat nog de witte sportschoen van Fouad. Er zit bloed van hemzelf op. Omdat er een groot deel van de witte folie van de wand is weggescheurd, sluit de recherche niet uit dat de twee jongens hier na de moord in zijn gewikkeld en zo zijn afgevoerd. Op het platte dak naast het luik liggen nog de koevoet en een heggenschaar waarmee Karim en Fouad zijn binnengekomen en de hennep hebben geoogst. Gezien alle sporen, het tijdsbestek waarin alles zich heeft afgespeeld en het feit dat de 2 slachtoffers zijn afgevoerd, concludeert de recherche dat er meerdere daders moeten zijn geweest. Hoe de 2 jongens die nacht min of meer op heterdaad konden worden betrapt door de vermoedelijke daders, wordt bovendien ook al snel duidelijk. Op diverse plekken zitten nog de bevestigingen van sensoren van een geavanceerd alarmsysteem. Het heeft er alles van weg dat de 2 jongens zonder het te weten dit alarm hebben laten afgaan
en dat de eigenaar van deze kwekerij dus die nacht is gealarmeerd. Eén alarmsensor hangt er nog. Een belangrijke vondst voor de recherche. Hierin zit een simkaart die kan leiden naar degene die die nacht via een mobiele telefoon zit. Naar de vermoedelijke dader dus. Wat er met de geoogste hennep is gebeurd, is tot op de dag van vandaag een raadsel. Hebben de jongens het naar buiten weten te smokkelen? Of hebben de daders het later zelf weggehaald? Dat laatste lijkt in ieder geval te gelden voor de oogst van de benedenverdieping. Daar zijn geen sporen van Fouad en Karim gevonden. Ridouan wordt door de recherche gezien als kroongetuige in deze dubbele moordzaak. Maar zijn verklaringen zijn tegenstrijdig en tegen vrienden vertelt hij ook weer een ander verhaal dan tegen de politie. Hij ontkent in ieder geval de hennep in bezit te hebben gehad. Hij doet tegenover de politie voorkomen alsof hij Karim en Fouad vooraf heeft afgeraden de hennep te stelen. Via via zouden ze gehoord hebben van het bestaan van de plantage. Hoe ze dan wisten dat de planten precies oogstklaar waren, is voor de recherche altijd onduidelijk gebleven. Ridouan verklaart zelf dat hij die nacht thuis door de jongens uit bed was gebeld met het verzoek om bij de loods langs te komen om de oogst met een auto op te halen. Maar tegen tenminste twee vrienden, waaronder de broer van Fouad, zegt hij dat hij die nacht op de uitkijk stond bij de loods en daar werd gebeld. Onderzoek naar gsm-gegevens levert geen duidelijkheid. Zowel de plaats Delict als Ridouans huis worden door dezelfde zendmast aangestraald. Feit is dat Ridouan en Karim elkaar meer dan 10 maal bellen die nacht. Het laatste contact is om 16:45. Uit alle verhoren van zowel Ridouan als diens vrienden en een gesprek tussen een politieman en Ridouan bij het verlaten van het politiebureau concludeert de recherche de volgende gang van zaken. Ridouan staat die nacht te posten bij de steeg naar de hennepploots. Karim belt hem direct na binnenkomst met de mededeling: we hebben de jackpot. Karim en Fouad moeten binnen vervolgens zo snel mogelijk alle plantjes knippen en in vuilniszakken stoppen. Ridouan fietst naar huis om de auto van zijn broer op te halen, waarmee ze de wiet zullen vervoeren. Als hij rond 5:00 terugkomt, ziet hij opeens 2 mannen staan. De ene is vrijgezet en ongeveer 45 jaar oud. De ander is veel jonger en dunner. Tegen een vriend omschrijft hij de mannen als kampers. Eén van de mannen bukt schijnbaar om zijn schoenen vast te maken als de ander hem aanroept. Karim en Fouad zijn binnen betrapt, concludeert Ridouan, en hij maakt zich uit de voeten. Met piepende banden gaat hij er vandoor. Ten slotte vertelt Ridouan tegen de politie dat hij via via heeft gehoord dat er een gsm-alarm in de kwekerij hing dat is afgegaan. Wie zijn die 2 mannen waarover hij verklaart? Van wie wist Ridouan van het bestaan van de hennepplantage? Waarom kwamen de 2 mannen niet achter hem aan? Hoe wist hij dat er een gsm-alarmsysteem in de schuur hing? En waarom verandert deze getuige steeds zijn verhaal? De recherche krijgt er geen duidelijkheid over. Hoi, hey. Goedemorgen. Kan ik je even spreken? Hoi, goedemorgen. Ik zit nog naar je programma zitten kijken. Ja? Nou, mooi. Mooi zat. Kees. Ja. Ja, wij zijn bezig om die zaak te onderzoeken. Ja. Om daar een uitzending over te maken. Ja, ja, en dan komen we natuurlijk ook bij jou terecht. Omdat jij eigenlijk zo'n beetje jij bent degene die zo'n beetje het laatste contact met ze heeft gehad, hè? Dat weet ik nog niet. Maar ja, Jij hebt denk ik persoonlijk van wel. Ja. Ja. Je hebt die avond met ze aan de telefoon gezeten, toch? Ja. Die avond wel. Ridouan blijkt een meester te zijn in het ontwijken van vragen
en hij maakt zijn rol bij de henneproof veel kleiner dan blijkt uit het politiedossier. Huis gaan is tegen kern, je moet niet daar naartoe gaan, ik zou het niet doen. Toen ben ik naar huis gegaan en 2 uur later belde hun mij op, toen ik in bed lag, dat hun daar voor de deur stonden. Kern belde me op, hij was kei blij voor, ja, de wiet is klaar, et cetera. Ik zo, ja, ik ben blij voor jullie, ik zou maar uitkijken of er geen sms-alarm is. Nou, dat heb je gezegd? Dat heb ik tegen hem gezegd. Ik zei, dat heb je tegenwoordig in die wiethokken. Dan heb je die sms-alarmen. Maar ja, kennelijk weten hun niet wat een sms-alarm is. Dus ze hebben gewoon rustig op hun gemak daar hun werk gedaan. En in de tussentijd, ja, zijn die mensen toch gekomen. Ja. Hoe weet jij dat, van die sms-alarmen? Zit je een beetje in die handel? Ik zit niet in die handel, maar ik ken genoeg jongens die in die handel zitten. Jij hebt ook andere dingen wel eens verklaard. Dat je daar met de fiets al stond s'nachts. Dat ik daar met de fiets stond? Waar stond ik met de fiets dan? Nou, daarbij op de hoek, in een steegje. Toen ik een auto ben gaan halen. Nee, dat deed niet van jullie. Nou, dat hoorden wij. Ja. Als jullie zouden nagaan wat er allemaal verteld werd, zou jullie doodschrikken. Ridouan draait de rollen zelfs helemaal om. Het was het idee van de jongens. En hij stond helemaal niet op de uitkijk, maar lag gewoon thuis in bed. Bovendien heeft hij ze nog gewaarschuwd voor het alarm, zegt hij. Heb jij aan de politie echt de volledige waarheid verteld? Ja, ik denk misschien door schrik heb ik misschien kleine dingetjes achtergelaten, maar de belangrijke details heb ik hun zeker wel verteld. Misschien. Maar Ridouan erkent wel dat hij op een gegeven moment met de auto van zijn broer kwam om de wiet op te halen en toen de vermoedelijke moordenaar zag. Kende je die mannen? Nee, nooit in mijn leven gezien. Echt niet. Wat voor types? Nederlanders? Waren Nederlanders, ja. Waren gewoon Nederlanders, waren gewoon blanke mannen. Maar hun gezicht kan ik mij gewoon niet voor mijn beeld halen. Want ja, gewoon door de schrik. Ik keek echt achter me. Ik dacht, dan springen ze straks op mij. Ridouan is een kroongetuige die niet het achterste van zijn tong laat zien. Hij weet waarschijnlijk meer van de henneproof, maar dat hij iets met de moorden te maken heeft, is niet erg aannemelijk. De loods waar de kwekerij in zat, wordt verhuurd door een Chinese vrouw. Ze weet ongetwijfeld wie de loods in gebruik heeft gehad. Maar deze vrouw, die met behulp van een tolk wordt gehoord, stelt zich op zijn zachtst gezegd vreemd op tegen de rechercheurs. In verband met de gebeurtenissen is de stroom in het pand tijdelijk afgesloten, en dat vindt zij meer een probleem dan de dubbele moord. Ze zegt letterlijk: als ze dood zijn, zijn ze dood. Dit is mijn zorg niet, ik heb ze niet vermoord. Ze heeft het pand vanaf 1 april verhuurd aan een Duits sprekende man, ene meneer Retinski, verklaart ze. Hij had haar naar aanleiding van een advertentie in een huis-aan-huisblad benaderd. Ze had met deze huurder afgesproken in een café waar hij met een vriend was gekomen. Daar hadden ze het huurcontract doorgenomen, zo vertelt ze de recherche. Ook had hij cash, huur en borg afgerekend. De huurder wilde het pand niet van tevoren zien en had tegen haar verteld dat hij er een atelier zou gaan inrichten. De vrouw kan deze man vreemd genoeg nauwelijks omschrijven. Wel verklaart ze dat hij uiterlijk leek op de foto op het Duitse identiteitsbewijs dat hij haar had laten zien. Ze vertelt dan dat meneer Retinski na een poosje de sloten had vervangen en zij zelf niet meer naar binnen kon. Dit was zogenaamd omdat hij een partij kostbare schilderijen veilig wilde stellen. Ook heeft ze eens een busje met wat werkmannen aan de achterkant van de loods gezien.
maar hoe dat busje en die mannen eruit zagen, kan ze niet vertellen. Later heeft deze meneer Retinsky een kopie van zijn Duitse identiteitsbewijs per post opgestuurd, aldus de vrouw die het huurcontract en het kopietje overhandigt aan de politie. Het blijkt een zeer slechte kopie te zijn waarop de meeste details ontbreken. Al met al een verhaal dat bij de recherche de nodige vragen oproept, want als men deze meneer Retinsky dan toch weet op te sporen, blijkt dat hij nooit in Venray is geweest. Zijn pas was eerder in Duitsland gestolen en een andere, onbekende man heeft zich er nu mee gelegitimeerd. Wie dat dan wel is geweest en wie dus de hennepkwekerij heeft ingericht, blijft vooralsnog duister. Waarom werkt deze dame zo slecht mee met de politie? En is alles wat ze zegt wel de hele waarheid? Ze kan al snel op een leugen worden betrapt. De recherche becijfert dat de planten die oogstrijp zijn geknipt op zijn laatst half maart moeten zijn aangeplant. Daarbij komt minimaal nog een week werk aan de voorbereiding en inrichting van de loods. Dat is dus 3 weken voordat de huurder er volgens de Chinese vrouw introk. Weet deze verhuurster van de loods meer en neemt ze de werkelijke huurder in bescherming? Net zoals kroongetuige Riedewan, die nacht buiten stond te wachten, mogelijk meer weet. Peter probeert ook bij haar duidelijkheid te krijgen. Goedemiddag, mevrouw. De vrouw is net haar huis aan het verbouwen. Peter de Vries, hallo. Zo, mooi. Morgen. Ja. Ik zie jou aan de wc bijna elke week. Nou, we zouden u graag even willen spreken, kan dat? Nu? Ja, een paar minuten. Ja, dat kan nog voor pen. Ja? Het blijkt inderdaad dat ze meer weet dan ze de politie heeft verteld. Peter belt aan bij de Chinese vrouw die de eigenaresse is van de loods waar Karim en Fuad zijn vermoord. Ze had de loods verhuurd aan een man die zich, naar later bleek, legitimeerde met een gestolen Duits identiteitsbewijs. Goedemiddag, mevrouw. Ja? Ja, mijn naam is Peter de Vries, hallo. Zo, mooi. Mooi. Ze was tegenover de politie weinig mededeelzaam en zei dat ze niets van deze huurder, een man die waarschijnlijk van alles met de moorden te maken heeft, afwist. Maar dat blijkt nu toch anders te liggen. Do you know anything about the guy who rented the place? I don't want to talk about. You don't want to talk about it? Why not? That is what I say. What to get used for me. A police will take him. Yeah, because two boys I killed. Yeah, two boys kill one more is more better. Huh? Sorry to say so. You know, people say this is two boy. It's all also bad guy. Do you understand? Yeah. Yeah. Legally, you cannot kill these two people, huh? Legally, huh? Because the police will pick up him when he in break somewhere else. You bail him. You lost him, huh? You do nothing. Yeah, when my son in break someone's house, when people kill my house, kill my son, I will say next one. You know why? Why you go to in break? Doesn't matter in the drugs or in the normal, huh? You marketing in break for people. But you don't like to talk about the guy who rented the place. Nee, because I still not? Ask... Is there anything you can tell about him? Yeah, well, but I don't want to talk about it because I want to forget it, you know. But are you afraid? Safe. Are you afraid of this guy? What do you think? You're not afraid? No. When you go to Bochum, you're not afraid then? He have gone that maybe, yeah. When is the same police say he killed these two Moroccan, and I think he have gone. When he have gone, that's a valid. Suppose that you would talk about this. Could you help the police, do you think? Yeah, I think so. Yeah? I think so. With what? Not tell.
Yeah, police treat me like a criminal, you understand? Maar na aandringen zegt ze toch iets over de mysterieuze huurder van de loods. But what do you know about the guy who rented the place? What I know? I know not almost nothing. I mean, what I see, I know. But I saw these people. Yeah. Yeah. After that, I saw him. Yeah. But yeah. Do you know what car they drive, or where they live, or what their real name is? No, I better not talk about this and what I say. I better do not talk about what you. Do you have a phone please. Number or? No, don't know. No, but I know where he are. I think. Mm. I saw him. Yeah. Yeah, Maya. What can I do? I know when the people come kill me. Well, for next, yeah. Deze vrouw weet dus meer dan ze tegenover de politie heeft verklaard en suggereert zelfs te weten wie de huurder is en waar hij verblijft. Bye. De recherche moet het intussen doen met wat buurtbewoners hebben gezien. Er zijn enkele omwonenden van de plaats Delict die fatale nacht vanuit hun huis iets hebben waargenomen. Om 2:00 wordt een vrouw wakker in een woning die zicht heeft op de achterkant van de hennenploots. Ze ziet een lichtstraal bewegen en hoort gerommel op de bovenverdieping, waar op dat moment vrijwel zeker Fuad en Karim bezig zijn met een koevoet om de hennenplantage binnen te komen. De vrouw valt weer in slaap. Tegen 5:00 die nacht wordt een paar huizen verderop een man wakker die ook zicht heeft op de achterkant van het pand. Hij hoort iets. Hij ziet niet veel. Alleen een auto die geparkeerd staat in het parkeervak voor zijn huis. De vrouw die eerder de lichtstraal zag, wordt nu weer wakker, waarschijnlijk van hetzelfde geluid. Zij hoort dan iemand schreeuwen. Het is een zware mannenstem. Er wordt 3 maal een naam geroepen. Het klonk volgens haar als Chris. Rond 4:15 ziet de mannelijke getuige een auto met gedoofde lichten wegrijden. Merk of type kan hij niet onderscheiden. Tussen 9:30 en 10:00 die ochtend doet dezelfde getuige dan een concrete waarneming die een goed spoor oplevert. Hij ziet een busje met de belettering van de firma Babit Rioolreiniging door het steegje achter de plaats Delict naar binnen rijden. Dit is dus enkele uren nadat de 2 jongens moeten zijn vermoord. Deze getuige verklaart dat hij dit busje vaker heeft gezien aan het einde van deze steeg achter de plaats Delict. De ooggetuige ziet dat nadat de bijrijder de poort heeft geopend, het busje naar binnen rijdt. Hierna sluit deze bijrijder de poort weer af met een kettingslot, wat een indicatie is dat hij hier thuis hoort. Er blijft dan een kwartiertje stil, waarna de mannen weer verschijnen. Eén van hen sjouwt een grijsachtig voorwerp dat volgens de getuigen lijkt op een rol tapijt naar het busje en legt het in de laadruimte. Is dit één van de lichamen die in de witte folie uit de loods is gewikkeld? De bus rijdt dan weer met de 2 mannen erin naar de poort. De bestuurder is aan het bellen en de 2e man wil de poort sluiten, maar heeft blijkbaar de sleutel niet. Hij loopt terug en de bestuurder haalt erop een sleutel van zijn bos die in het contact zit van het busje. Ook dit is weer een aanwijzing dat de bus op de een of andere manier bij dit adres hoort. De 2e man gaat erop weer terug en sluit de poort af. Hierna rijdt het busje weg. Deze belangrijke getuige geeft de volgende signalementen van de 2 blanke mannen. De bijrijder is 20 jaar, ongeveer 1,70 meter lang, heeft een verzorgd uiterlijk en blond tot donkerblond kortgeknipt haar. De bestuurder is ergens tussen de 30 en 40 jaar oud, heeft een fors postuur en een onverzorgd uiterlijk. Verder een stoppelbaard, blond haar, stekels bovenop en iets langere krullen in de nek.
De buurvrouw ziet dan rond 1:15 die middag weer hetzelfde gele busje achteruit door het steegje achter de plaats delict rijden. De politie start een uitgebreid onderzoek naar de gele Babitbus en de twee mannen. Het blijkt dat het rioolreinigingsbedrijf, dat helemaal niets met de moorden van doen heeft, in het verleden een aantal oude, afgeschreven busjes aan particulieren heeft verkocht. Uit de politieregisters komt direct al een interessante aanwijzing naar voren. Een jaar eerder was in dezelfde regio tijdens een milieucontrole een onderzoek verricht waarbij in een loods in Venlo attributen voor een hennepkwekerij waren aangetroffen. En precies zo'n opvallende gele Babitbus. Die loods werd toen gehuurd door een plaatselijk bekende handelaar met connecties in de hennepteelt. Lau. In de loods werden bij die controle, een jaar eerder dus, de zoon van deze Lau en een compagnon aangetroffen. Het gele Babitbusje kan nu dus worden gelinkt aan een bij de politie bekende exploitant van hennepkwekerijen. Zou Lau ook de eigenaar zijn van de hennepkwekerij in Venray? En was Lau het die met ditzelfde busje de ochtend van de moorden door de buurman werd gezien? Het gele busje staat weliswaar op naam van iemand anders, maar die verklaart het in opdracht van Lau te hebben gekocht. En er is direct iets verdachts aan. Als het busje dan een jaar na de koop tijdens het onderzoek naar de dubbele moord bij deze officiële eigenaar in beslag werd genomen, blijkt het met een verfroller van buiten helemaal wit te zijn geverfd. Duidelijk een haastklus. Lau was dus niet de eigenaar, maar wel de feitelijke gebruiker geweest. De echte eigenaar verklaart dat hij het busje wit had teruggekregen van de vrouw van Lau. De 44-jarige inwoner van Venlo begint voor de recherche langzaam maar zeker een zeer interessante verdachte te worden. Helemaal als men ook nog eens ontdekt dat hij een maand voor de moorden pal achter de plaats delict in Venray met een personenauto een bekeuring heeft opgelopen wegens fout parkeren. En dat is nu net de periode dat de hennepkwekerij moet zijn ingericht. De wit geverfde bus blijkt van binnen secuur te zijn gereinigd. Medewerkers van de technische recherche melden zelfs dat ze nog nooit zo'n schone auto hebben gezien. Desondanks lukt het NFI toch een aantal belangrijke sporen veilig te stellen. Op de stuurkolom vindt men een druppel bloed. Het DNA van dit bloed komt overeen met de DNA op de sigarettenpeuken die weer in een cola-blikje op de plaats delict zijn gevonden. Het is afkomstig van de 32-jarige Limburger Geert. Dit is de man die een jaar eerder tegen de lamp liep bij de milieucontrole, waar hij samen was met de zoon van Lau. In de henneploods worden bovendien vingerafdrukken en DNA-sporen gevonden van Geert, Lau, diens zoon Roy, en ene Angelo, een vriend van Roy. Vast staat nu dat deze bus gelinkt kan worden aan de plaats delict en dat er tenminste 3 verdachten zijn die zowel in de loods als in de bus zijn geweest. Maar was dit wel dezelfde bus als door de buurman die ochtend is gezien? En zijn alle verdachten wel die dag in de loods geweest? In de laadruimte van de bus vindt men nog een stukje van een esdoorn. Ook achter de henneploods groeit zo'n boom. De recherche geeft het NFI opdracht tot een tamelijk bijzonder DNA-onderzoek. Gekeken wordt of het erfelijk materiaal van beide planten hetzelfde is, met als doel te bewijzen dat deze Babitbus daadwerkelijk op de plaats delict is geweest. Er zijn er immers meerdere van in omloop. Het DNA-onderzoek resulteert niet in een duidelijke uitslag. Het blijft dus bij een sterke aanwijzing.
De getuigen, die die nacht en morgen van alles hadden gezien, doen dan een fotoconfrontatie. En hoewel de signalementen die ze geven op zich overeenkomen met twee van de verdachten, pikken ze hen er niet uit. En op het hangslot ten slotte, dat volgens een van de ooggetuigen die ochtend de bijrijder opende en later weer afsloot, worden geen vingerafdrukken of DNA gevonden. Dan dient zich nog een bijzondere kans aan om te onderzoeken of de gele bus met de verdachten werkelijk die dag op de plaats delict is geweest. Op de toegangsweg naar de plaats delict staat een bank met een bewakingscamera. En inderdaad, om 9:13 precies rijdt een gele Babitbus langs. Dit zijn de originele opnamen. Zeer waarschijnlijk dus met hierin de moordenaars of hun handlangers op weg naar de plaats delict om de lichamen van de twee jongens op te halen. Maar helaas, dit is alles wat erop te zien is. Geen kenteken en geen bestuurders. Er is dus een gele Babitbus die ochtend bij de plaats delict geweest. In de bus en op de plaats delict zijn sporen gevonden van de drie verdachten. En dat koppelt de plaats delict en de bus dus aan elkaar. Maar daarmee is nog steeds niet keihard bewezen dat de bus van de verdachte en de verdachte zelf ook die nacht en die ochtend op de plaats delict zijn geweest. Er zijn immers meer van dergelijke busjes in omloop. Het is allemaal uitermate verdacht, dat wel, maar onomstotelijk bewijs is het nog niet. De recherche heeft echter nog een troef in handen. De apparatuur voor GSM-alarm die in de loods werd aangetroffen. Er volgt een uitgebreid onderzoek naar dit GSM-alarmsysteem. Doel is uiteraard achterhalen welke telefoon of telefoons die nacht zijn gealarmeerd. Het blijkt te gaan om een vrij modern systeem met een serie sensoren die vanuit de loods berichten, foto's en zelfs bewegend beeld kunnen verzenden naar andere GSM's. De gebruiker kan dan letterlijk zien wat er op dat moment aan de andere kant gebeurt. Er is maar één bewakingstelefoon gevonden. De rest is, getuigen de achtergebleven bevestigingsschroeven door de daders weggehaald die nacht, waarschijnlijk in een poging om sporen te wissen. In die ene achtergebleven telefoon zit nog een simkaart waaruit de recherche kan aflezen welke telefoonnummers hiermee worden gealarmeerd. Het blijken allemaal prepaid nummers te zijn van telefoons die dus niet op naam staan. Lastig om aan een persoon te koppelen, maar niet helemaal onmogelijk. Niemand van de potentiële verdachten, Lau, zoon Roy en Geert, kan op dit moment worden gearresteerd of zelfs maar gehoord. Ze zijn namelijk allemaal direct na het misdrijf, compleet met aanhang, vertrokken naar het buitenland. En ook dit is een verdachte gang van zaken waarop direct contact wordt gelegd met de buitenlandse autoriteiten. Verdachte Lau heeft dus samen met zijn vermoedelijke handlangers het land verlaten. Lau is een plaatselijk bekende figuur uit het drugsmilieu die gezien zijn reputatie en postuur bij een groot deel van de bevolking hier angst inboezemt. De tips die de recherche in die periode binnenkrijgt zijn daarom veelal anoniem en wijzen vrijwel zonder uitzondering in de richting van deze Lau, zijn zoon en compaan Geert. Wat opvalt is dat meerdere van deze tips hetzelfde gruwelijke scenario schetsen van wat er met Karim en Fouad is gebeurd. Een uiterst lugubere gang van zaken die rechtstreeks uit de bekende speelfilm Snatch lijkt te komen. Apparently the best thing to do is cut up a corpse into six pieces and pile it all together. And when you've got your six pieces, you've got to get rid of them. Because it's no good leaving it in a deep freeze for your mum to discover now, is it? Then I hear the best thing to do is feed them to pigs. They will go through bone like butter.
Diverse mensen melden de politie in Venray dat de lijken van de twee Marokkaanse jongens door verdachte Lau in stukken zijn gesneden en vervolgens aan de varkens zijn gevoerd, net als in de film wordt uiteengezet. Wat volgt is een zeer minutieus en uitgebreid onderzoek naar deze, zeker voor moslims als de familie van Karim en Fouad, bijna ultieme vernedering. Lau bezit een boerderij in het naburige Arsen. En daar lopen inderdaad twee reusachtige varkens rond. Medewerkers van het NFI trekken twee volle weken uit om na te gaan of het überhaupt mogelijk is dat varkens een lijk opeten. De hele boerderij wordt uitgekampt op sporen van de twee verdwenen jongens. Behalve alle ruimten en het hele erf worden ook de mest en het gier van de twee beesten zeer nauwkeurig onderzocht op menselijke resten. Het onderzoek levert niets op. Er wordt helemaal niets van de jongens gevonden en het verhaal dat de twee varkens hen zouden hebben kunnen opeten moet naar het Rijk der Fabelen worden verwezen. Wel treft de recherche in de woning een verpakking aan van de gsm-camera zoals die op de plaats delict is gevonden. Bovendien maakt men aan de hand van notities en kaartjes die er liggen op dat Lau en zijn zoon Roy een groot aantal prepaid telefoonkaarten en mobieltjes hadden. Dit past precies in het sporenbeeld. Dan komt er nog een interessante aanwijzing binnen via het Nederlands Forensisch Instituut. De gevonden munitieresten bezitten net als vingerafdrukken unieke kenmerken van het wapen waarmee ze zijn afgevuurd. En er is een hit. In de landelijke NFI-databank is een jaar eerder een huls opgenomen die uit hetzelfde wapen moet komen als waarmee Karim en Fouad zijn vermoord. Deze huls was eind oktober 2005, dus ruim een half jaar voor de moorden, door de recherche eveneens in een hennenbloots gevonden. Het ging toen om een plantage in het nabijgelegen Tegelen. Helaas kon de verdachte eigenaar van die kwekerij er niets zinnigs over verklaren. De huls lag in potgrond en zou daarmee zijn aangeleverd, aldus diens verhaal. Dit spoor loopt dus dood, maar het is natuurlijk wel veelzeggend. De huls is immers ook in een hennepkwekerij gevonden in een dorp vlak in de buurt. Het is inmiddels weken na de dubbele moord op Karim en Fouad als de recherche de verdachten eindelijk op het spoor komt. Het is inmiddels weken na de dubbele moord op Karim en Fouad uit Venray als de recherche de drie verdachten eindelijk op het spoor komt. Lau was direct na de moorden naar Turkije vertrokken voor een ooglaserbehandeling, maar had geen gebruik gemaakt van zijn retourticket. Hij en de andere hoofdrolspelers met hun aanhang waren opgedoken in Kroatië, zo achterhaalt de recherche nu. Zoon Roy en zijn moeder hebben midden mei in dit hotel in de havenplaats Zadar gelogeerd. Ze waren in gezelschap van een 32-jarige Spaanse dame. Op 21 mei huurt Lau in de buurt dan nog een luxe zeilboot voor een week. Hij logeert op de boot samen met zijn zoon, zijn vrouw en de Spaanse dame. Het gezelschap vaart uit en komt op 28 mei weer terug. Iedereen gaat van boord en dan verschijnt er een minnares van Lau ten tonele. De 13 jaar jongere Duitse Melanie en haar 5 jaar oude zoontje stappen nu aan boord
en blijven daar tot 1 juni. Hierna verdwijnt iedereen weer uit beeld. De Spaanse dame die een week eerder aan boord verbleef, had zich met haar paspoort gelegitimeerd. Als de politie haar natrekt, doet men weer een reeks interessante bevindingen. De auto van deze vrouw is de nacht van de moorden om 3:35 geflitst in Venlo. En ze blijkt de vriendin te zijn van medeverdachte Geert, met wie ze in Venlo samenwoont. Dit zijn foto's van verdachte Geert met zijn Spaanse vriendin, die overigens gewoon in Eindhoven is geboren. De plek waar de auto in de nacht van de moorden is geflitst ligt toevallig precies op de route van een huis naar de plaats delict in Venray. En dat is niet alles. 9 minuten eerder, om 3:26 die nacht, gaat het alarm in de loods af. Zo herleidt de recherche uit de ene in de loods achtergebleven bewakingscamera. Dit gsm-alarm straalt een zendmast aan precies in de wijk waar Geert en zijn Spaanse vriendin wonen. Vervolgens ziet de recherche uit andere gsm-data dat een van de mobiele telefoons, waarvan men heeft vastgesteld dat Geert die in gebruik heeft, vanaf dat moment in beweging komt. Dit toestel volgt precies de route van zijn huis langs de plek waar de auto om 3:35 werd geflitst naar de plaats delict in Venray. Om daar om 3:50 aan te komen. Dit stemt overeen met het scenario van de politie dat Geert en Lau gealarmeerd zijn en die nacht naar de loods zijn gereden. Bovendien ontdekt de recherche dat er wat later die nacht ook een nieuw, onbekend gsm-nummer in de ether verschijnt. Mogelijk het nummer van Lau. Want ook dit toestel volgt vanaf Venlo precies dezelfde route naar de plaats delict. Rond 16:30 die nacht worden beide toestellen in de buurt van de plaats delict uitgezet en verdwijnen de signalen uit de ether. Er zijn 3 zeer serieuze verdachten in beeld van de dubbele moord op Karim en Fuad uit Venray. Lau als brein. Hij staat bij de politie bekend als inrichter van hennepkwekerijen. Het is een man die alles doet om ontraceerbaar te zijn. Zo maakt hij standaard gebruik van een groot aantal prepaid mobiele telefoons die hij continu ververst. Maar zijn vingerafdrukken zijn op de plaats delict gevonden en hij had de beschikking over precies zo'n bus als bij de henneploods is gezien. Hij voldoet bovendien enigszins aan het signalement dat diverse getuigen geven. Deze Lau is ook met justitie in aanraking geweest wegens illegaal vuurwapenbezit en drugszaken. Hij had een wapenvergunning en die is ingetrokken. Zijn zoon Roy, die een jaar eerder bij een gele Babetbus is gezien en die voldoet aan het signalement dat kroongetuige Ridouan gaf toen deze de fatale nacht stond te posten. Zijn DNA en vingerafdrukken zijn op de plaats delict gevonden. En ook een buurman getuigt van iemand die aan zijn signalement voldoet. Geert, de man die destijds samen met Roy werd betrapt en waartegen zeer sterke aanwijzingen zijn dat hij de fatale nacht is gealarmeerd door het gsm-alarm in de hennepkwekerij en vervolgens met de auto van zijn vriendin naar de plaats delict is gereden. Zijn bloed is in de Babetbus gevonden
en zijn DNA en vingerafdrukken zijn op de plaats delict aangetroffen. Het is inmiddels juli 2006, bijna 2 maanden na de dubbele moord. De recherche heeft een waslijst aan dubieuze omstandigheden verzameld, maar de verdachten verblijven nog steeds in het buitenland, waar de politie hen niet of nauwelijks kan traceren. De vraag is natuurlijk of dat buitenlands verblijf om een geplande, normale vakantie gaat, die toevallig samenvalt met de verdwijning van Fouad en Karim, of dat het om een haastig, geïmproviseerd vertrek gaat dat je beter als gewiekst onderduiken kunt betitelen. De politie ontvangt dan een nieuwe, belangrijke aanwijzing dat het laatste wel eens goed het geval kan zijn. En die aanwijzing komt van een basisschool in het Limburgse Tegelen. Hier zit het zoontje van de maîtresse van hoofdverdachte Lau. Deze vriendin, de Duitse Melanie, was met haar zoontje gesignaleerd op de zeilboot in Kroatië die door Lau was gehuurd. Dit zoontje was zodoende niet op school verschenen in Tegelen, en nu meldt zich een bezorgde onderwijzeres van die school bij de recherche met een interessant verhaal. Moeder Melanie had een paar weken eerder in paniek bij enkele leraren aangegeven dat ze haar zoon een poosje van school zou halen. Ze was achter iets zeer ernstigs gekomen waar ze met niemand over kon praten. Als ze dat wel zou doen, dan zouden er meer mensen in meegetrokken worden. Aldus Melanie tegenover de onderwijzer. De jacht op Lau, zijn zoon Roy en Geert gaat dus onverminderd door. Het drietal is inmiddels weg uit Kroatië. Er volgt weer een huiszoeking. Deze keer in het Duitse Bracht, een van de woonadressen van Lau, waar hij blijkt samen te wonen met zijn vriendin Melanie. Er worden een elektronische geldtelmachine, een professionele vacuumsealmachine, een aantal prepaid telefoonkaarten, mobiele telefoons en notities en kaartjes gevonden. Maar een gsm die de nacht van de moorden is gebruikt, zit er niet bij. Een huiszoeking bij Geert en diens Spaanse vrouw levert ook een verrassing op. Er wordt een heuse hennepplantage op hun zolder aangetroffen. Dat de verdachten actief zijn in de wietteelt leidt geen twijfel meer. Geert heeft ook enkele verpakkingen van gsm's laten slingeren. Aan het einde van de zomer van 2006 ontdekt de recherche dat Lau, zoon Roy en Lau's maîtresse met haar zoontje op een camping in het Duitse Remagen hebben verbleven. Lau heeft daar 2 staanplaatsen voor de periode van 1 jaar gehuurd en er een caravan gestald. Maar ze zijn alweer vertrokken. Het net begint zich nu te sluiten. Er wordt een observatie opgestart en op 25 augustus 2006... 3,5 maand na de moorden, komen de verdachten voor het eerst in beeld. Op een parkeerplaats in het Duitse Kaldenkirchen zien politiemensen hoe Melanie een ontmoeting heeft met Lau en medeverdachte Geert. De mannen rijden in de VW Vento, die de nacht van de moorden in Venlo op de route naar Venray was geflitst. Een beter bewijs dat deze auto inderdaad door hem wordt gebruikt is er niet, dankzij deze observatie. Een dag later ziet een observatieteam van de politie Lau en Melanie in het Van der Valk Hotel langs de A4 bij Schiphol. En diezelfde dag wordt het tweetal dan ook gespot in de Spy Shop aan de Posjesweg in Amsterdam. Navraag leert dat Lau interesse toonde in een leugendetector en een apparaat om afluisterapparatuur op te sporen.
Geen alledaagse apparaten voor iemand die officieel geen baan heeft en op het punt staat een paar zonnebankstudio's te openen. Toch wacht de politie nu nog 3 maanden met een arrestatie. Men hoopt dat de verdachten iets over de telefoontap zullen loslaten. Maar dat gebeurt niet. Pas op 29 november 2006 wordt Lau gearresteerd. Hij verklaart dan zonder blikken of blozen dat hij inderdaad wel eens in de loods van de moorden is geweest. In opdracht van mensen wiens naam hij niet wenst te noemen, heeft hij de henneploods destijds ingericht, zo geeft hij toe. Dat had hij samen met Geert, zijn zoon en een vriend van zijn zoon gedaan. Maar met de moorden heeft hij niets te maken, zo houdt hij vol. En hij is er naar zijn zeggen die nacht ook niet geweest. Door de verklaring van Lau dat hij wel eens voor het misdrijf op de plaats delict is geweest, kunnen de gevonden DNA-sporen en de vingerafdrukken van de 3 mannen niet meer als onomstotelijke dadersporen worden aangemerkt. Lau voegt er tijdens een van de verhoren zelfs nog overmoedig aan toe dat als hij vrijkomt, hij zelf wel achter de werkelijke moordenaars aan zal gaan. Hij weet wie het zijn, maar zegt geen namen te kunnen noemen. En dat is toch gek? Want waarom zou je in hemelsnaam de eigenaren van een hennenbloot de hand boven het hoofd houden als ze 2 jonge knullen gewetenloos van het leven hebben beroofd en je daar zelf helemaal niets mee te maken hebt? De recherche gaat er dan ook vanuit dat Lau er zelf waarschijnlijk veel meer vanaf weet dan hij toegeeft. Als handlanger Geert en zoon Roy dan worden gearresteerd en verhoord, is het enige wat zij doen zich beroepen op een zwijgrecht. Op geen enkele vraag tijdens de urenlange verhoren komt een antwoord. Het lijkt alsof ze streng zijn geïnstrueerd om helemaal niets te verklaren. En hoewel de aanwijzingen bijna overdonderend zijn, kan de politie zelfs nu nog steeds niet keihard aantonen dat de 3 verdachten die fatale nacht werkelijk in de hennenbloots op de plaats delict zijn geweest. Na enkele maanden zijn alle verdachten weer vrij wegens gebrek aan dat ene cruciale stukje keihard bewijs in de moord op Fuad en Karim. 2,5 jaar lopen ze wel rond, ze kunnen eigen leven leiden. Terwijl het voor ons allemaal gewoon, ja. Je leeft er gewoon elke dag mee. Het wordt 1,5 jaar stil in de zaak tot de hoofdverdachte weer van zich laat horen. Lau, die inmiddels een zonnestudio in Tegede heeft geopend, wordt in augustus 2008 gearresteerd na mishandeling van een Marokkaan. De jongen had in zijn zonnestudio het personeel bedreigd waarop Lau hem in elkaar had geslagen. Lau moet weer een paar dagen de cel in, maar wordt snel vrijgelaten. Het loopt met een sisser af. Voor Lau een moment om zelf de publiciteit te zoeken. Hij voelt zich duidelijk slachtoffer van een hetze die de politie tegen hem voert. En hij geeft een interview voor L1. Het gaat er gewoon om. Mij moeten ze gewoon hebben voor dat gebeuren in Venray. Want ze hebben helemaal niks anders. Ik heb geweigerd om te zeggen van wie dat hok is. Doe ik nog niet. Dat vertik ik gewoon. En onbegrijpelijke redenen misschien. Kijk, wat daar gebeurd is, heb ik niks mee te maken, maar ik wil er ook geen consequenties van hebben. Met dat hok bedoelt Lau de plaats delict in Venray. Mijn vraag is, wie is hier slachtoffer? Lau is dus van hoofdverdachte van een dubbele moord opeens slachtoffer geworden van een heksenjacht door de politie, als we hem moeten geloven. Maar er dient zich een jaar na de moorden opeens een belangrijke nieuwe getuige aan bij de politie. Het gaat om iemand die tot op de dag van vandaag anoniem wenst te blijven en die gezien de gewelddadige reputatie van Lau van justitie de status bedreigde getuige heeft gekregen.
De verklaring gaat over Lau's vriend Geert. De man die de bewuste nacht is geflitst op de route naar de plaats delict. Dit is de verklaring van deze getuige. Ik ben er getuige van geweest dat Geertje met iemand sprak. Hij zag mij op dat moment niet. Ik hoorde dat hij zei, shit, wat hebben we nou meegemaakt? Ik kreeg een melding op mijn telefoon dat er iemand was in het hok in Venray. Ik heb Lau gebeld. Ik ben er met Lau naartoe gegaan en Lau schiet ze zo neer. Maar alle bevindingen, hoe belastend ze soms ook zijn, vormen samen voor justitie net onvoldoende keihard bewijs om de verdachte in deze zaak voor de rechter te brengen. Lau bezit 2 zonnestudio's, maar als we hem daar zoeken, is hij er niet. Het blijkt dat Lau's zoon, dat is medeverdachte Roy, na een auto-ongeluk is opgenomen in het ziekenhuis. Lau krijgt al snel lucht van onze pogingen om hem te spreken. Meester Heuvelmans, Lau's advocaat, belt Peter dan op. Het volgende, en dat is niet om vervelend te doen of om weg te lopen of zo, maar zijn zoon heeft een ernstig ongeluk gehad. Ja. En dan gaat het absoluut niet goed mee met die jongen op dit moment. Ja. Ja, goed, en dat heeft nu even zijn aandacht. En hij wil best jullie te woord staan, daar heb ik al met hem over gehad. Omdat ik begreep dat jullie gisteren ook al bij hem op bezoek zijn geweest in de zonnestudio. Ja. Dus we hebben al een keer met de Telegraaf een gesprek gehad, dus daar rennen we absoluut niet voor weg. Er is ook geen uitvlucht om te zeggen van nou, we schudden Peter R. de Vries even af. Nee, nou oké, daar vertrouw ik dan op. Als ik hem toezegging moet, dan kwam hij ook naar klaar. Ja, nou oké. En Gerard ook, daar hoef je niet bang voor te zijn. Ja. Nee, daar vertrouw ik op dan. Zoals afgesproken laten we Lau met rust in de veronderstelling dat ook hij zijn afspraak nakomt en ons te woord zal staan. Maar enkele dagen later belt Lau's advocaat toch af. Zijn cliënt wil ons niet voor deze uitzending te woord staan, maar uitsluitend daarna. Rest ons nog Geert, de andere verdachte en zijn vriendin. Hallo. Hallo, Geert. Oh, hey. Peter de Vries, hallo. Maar die jou graag te bespreken? Ja, ik denk dat wij weinig te bespreken hebben, of niet? Hey. Nou, volgens mij heel wat. Ja? Ja. Nou, ik denk van niet. Ik zou toch graag even met jou willen hebben over die verdwijning van die 2 jongens. Nee, ik niet. Waarom niet? Ja, waarom wel? Als je er niks mee te maken hebt, kun je er toch gewoon even over praten? Of, Nee, ik heb er niks over te praten. Nee? Nee. Maar je bent toch die nacht die kant op geweest? Ik heb veel niks met jullie te praten, dus... Those who are dead are not dead, they're just living in my head. And since I fell for that spell, waar mijn broertje is en wat er met hem is gebeurd. Zolang ik niet weet waar hij is en wat er met hem is gebeurd, heb ik nog geen rust. En mijn ouders ook niet. Ja, en die onzekerheid over het lot van Karim en Fouad duurt nu al meer dan 2,5 jaar. Het was mooi geweest als hoofdverdachte Lau, die op ons een beroep op mededogen deed omdat zijn eigen zoon er slecht bij ligt, ook eens aan het gevoel van de ouders van Karim en Fouad had gedacht. Want hij claimt dus dat hij heel goed weet hoe het zit, maar zegt het niet. Enfin, we weten nu wat het woord van hem en zijn advocaat waard is. Hopelijk zijn er andere mensen die meer weten en wel praten. En om die mensen te bereiken hebben wij afgelopen vrijdag bij 6800 huishoudens rondom de plaats delict in Venray deze flyer laten bezorgen met de oproep onze uitzending van vanavond te bekijken. Bij eerdere zaken is dat een beproefd opsporingsmiddel gebleken waarop behoorlijk wat tips binnen zijn gekomen. Het kan niet anders of mensen in en rond Venray moeten iets hebben gezien of gehoord die bewuste nacht en de dag erna.
Ja, ik ben benieuwd wat dit allemaal oplevert. Zometeen noem ik u ook nog een telefoonnummer waar u met uw tips terecht kan. Maar eerst praat ik nog even met de officier van justitie, meester Sta van het parket in Roermond, waar deze zaak onder valt. Goedenavond, meneer Sta. Goedenavond, meneer De Vries. Volgens mij bent u maar zo'n klein stukje van de oplossing verwijderd. Is dat juist? Ja, helaas is dat juist. We hebben het bewijs niet sluitend gekregen tot op dit moment. Het bewijs is niet rond. We zijn er naar ons gevoel erg dichtbij, maar nou, het cruciale bouwsteentje ontbreekt nog. Ja. Heeft u er nooit over gedacht om deze mensen toch te dagvaarden, toch terecht te laten staan? Of was het risico van vrijspraak dan te groot? Op enig moment hebben wij de voorlopige hechtenis van de verdachte niet verlengd of niet de verlenging daarvan gevorderd. Inderdaad, afwegend het risico dat als de zaak aan de rechter wordt voorgelegd, het tot een vrijspraak zou leiden. Dus die afweging hebben wij gemaakt. Heeft u nou de overtuiging dat Lau werkelijk weet hoe het zit? Hij claimt dat, hè, dat hij zegt van nou, ik weet hoe het in elkaar zit, maar ik noem die namen niet. Wat vindt u van zo'n houding? Nou, hij heeft dat inderdaad gezegd. Hè, dat hij gezegd, ik ben in die hermkwekerij geweest, maar ik zeg niet wie het gedaan hebben. Dat zeg ik niet, ik weet het wel. Nou, ik vind dat uiterst laakbaar. Er zijn toch twee jongens verdwenen en naar alle waarschijnlijkheid ook vermoord. Uiterst laakbaar. Dat hij geen openheid van zakenheid wil geven, terwijl hij dat zegt dat hij dat wel kan geven. Tenzij hij het natuurlijk zelf gedaan heeft, hè? Ja, dat is de gedachte die je daar dan bij hebt. Ja. Wat mij ook benieuwd is toch, hoe wisten deze twee jongens nou dat die oogst rijp was in die loods? Zou het kunnen dat zij zelf bij de inrichting van die loods betrokken zijn geweest? Ja, dat is een vraag die natuurlijk ook bij ons is opgekomen, maar ik weet het antwoord op die vraag niet. Wij weten het antwoord op die vraag niet. Connectie heeft u nooit kunnen maken? Nee, die connectie hebben wij niet kunnen maken. Maar het is inderdaad wel opvallend dat ze er waren en ja, de oogst rijp was. Ja, want kijk, deze jongens zijn doodgeschoten, maar ze zaten natuurlijk niet bij het leger des Heils, hè? Nee, maar goed, dat rechtvaardigt nog niet wat er nu met ze is gebeurd. Maar het zou dus kunnen dat ze daar op een of andere manier toch meer wetenschap van hadden dan dat het een toevalstreffer was. Ja. Ja. En dan die Chinese eigenaresse van die loods. U heeft gezien dat wij haar gesproken hebben. Die weet toch wel wat meer, hè? Die houdt wat achter de hand. Ja, wat wij nu gezien hebben in de uitzending, ja, dat is overduidelijk dat zij meer weet dan dat ze tot nu toe heeft gezegd. Ja. En dat zal... Gaat u daar nog wat mee doen? Ja, ik wil het zeggen, dat zal voor ons ook aanleiding zijn om toch nog een keer met haar te spreken, haar te verhoren. Ja, ze heeft duidelijk aangegeven dat ze iets weet en dat ze dat niet wil zeggen. Een onopgeloste zaak knaagt altijd. Maar wat zit u nou het meeste dwars hier? Nou, het meeste dwars zit is dat beide lichamen van de twee Marokkaanse jonge mannen niet gevonden zijn. Nou, we gaan ervan uit dat ze dood zijn. Dat zit eigenlijk het meest dwars. Dus we willen ze heel graag terugvinden, ook voor de familie, want ook de familie of beide families leven natuurlijk met de vragen, ja, wat is er met ze gebeurd, wat is er met onze jongens gebeurd, waar zijn ze gebleven, wie heeft het gedaan, wat is er gebeurd. Dat is een tergende onzekerheid, hè? Ja, maar met name natuurlijk voor de families, maar het is een tergende onzekerheid, ja. Wat gaat u nou nog concreet doen in deze zaak? Nou, wat wij in ieder geval doen, wij hopen dus ook dat de uitzending veel tips oplevert, veel informatie oplevert, waarmee we verder aan de slag kunnen. En we loven ook een beloning uit, een beloning van 25.000 euro voor die informatie, voor die tip of die tips die tot oplossing van deze zaak zal leiden. Want hij moet worden opgelost. Hij moet worden opgelost. Oké, dank u wel. Nou, u heeft het gehoord. Er staat een beloning van 25.000 euro open voor de gouden tip. Wie weet wat er met Fouad en Karim is gebeurd? Wie weet waar hun lichamen nu zijn en wie daar verantwoordelijk voor is of zijn? Als u informatie heeft, kunt u nu bellen met het regiokorps Limburg-Noord. Het rechercheteam zit klaar. En het telefoonnummer is 0800-255-2552. Ik herhaal nog een keer, 0800-255-2552.
Mocht u om wat voor reden dan ook liever geen contact met de politie willen, dan kunt u natuurlijk uw informatie ook naar ons programma sturen via onze website www.peterrdevries.nl. En dan zorgen wij dat het op de goede plek terechtkomt. En u kunt ook met Meld Misdaad Anoniem bellen. Dan moet u 0800 7000 draaien. 0800 7000 draaien en blijft u gegarandeerd anoniem. En u weet wat ik in dit soort situaties altijd zeg. U heeft nooit, echt nooit, een alibi om te zwijgen als u iets weet. De ouders van deze jongens hebben er recht op te weten wat er met hen is gebeurd. Deze dubbele moord kan en moet worden opgelost. Dus zorg ervoor dat ik volgende week kan melden dat het rechercheonderzoek weer volop vooruit kan. Dat zou mooi zijn. Tot zover onze aflevering van vanavond. Volgende week zijn we weer met een nieuw dossier. Zorg dat u klaar zit en ik op u kan rekenen zoals u altijd op mij kan rekenen. Tot dan. En hou je hoofd koel met alles wat je doet. Hou je hoofd koel, joh, en dat doet je goed. Hou je hoofd koel, ook al heb je stress. Sluit je op in jezelf en fuck de rest. Hou je hoofd koel met alles wat je doet. Hou je hoofd koel, joh, en dat doet je goed. Hou je hoofd koel, ook al heb je stress. Sluit je op in jezelf en fuck de rest.